Vele layouts zijn nogal tamelijk druk. Dat is dan ook nog lastiger om dan eigenlijk de essentiële dingen te vinden op een scherm. Het is zeker geen vanzelfsprekendheid. Er zijn perfecte websites die heel makkelijk bruikbaar zijn, die heel overzichtelijk zijn. Maar er zijn er toch ook heel wat die er duidelijk geen aandacht voor hebben. Het internet is absoluut niet toegankelijk, nee. Films, foto's en al wat grafisch is, dat hoort er niet echt bij. Maar de rest is geen probleem. Wereldwijd hebben meer dan 250 miljoen mensen een visuele beperking. Ongeveer 15% hiervan is blind en de overige 85% heeft een lichte tot ernstige vorm van slechtziendheid. Op het einde van 2017 bereikte het internet een recordaantal van meer dan 7,6 miljard gebruikers. Maar hoe beleven mensen met een visuele beperking het internet? En gaat dat net zo vlot als voor mensen die wel goed kunnen zien? Het internet betekent voor mij ongelooflijke mogelijkheden. Maar je moet af en toe toch nog wel iets meer dan een leek zijn om daarin jouw weg te kunnen vinden. Als persoon met een visuele beperking bedoel ik dan. Omdat heel veel zaken, zoals bijvoorbeeld kranten, worden echt wel geconcipeerd voor mensen die dat geen visuele beperking hebben. Dus voor mezelf zou ik dan zeggen, ik ga bijvoorbeeld eerder kiezen voor een toegankelijke vorm van kranten lezen. Die wordt aangeboden door mensen die bijvoorbeeld ingesproken versies van kranten verstrekken. Ellen is vanaf haar geboorte al zeer slechtziend. Ze lijdt aan retinitis pigmentosa, een aandoening waarbij het netvlies dichtgroeit met pigmentvlekken. Toch houdt de beperking Ellen niet tegen. Ze is gemiddeld 4 à 6 uur per dag online te vinden. De ingebouwde voice-over functionaliteit van Apple helpt haar hiermee. VoiceOver is een screenreader die alle informatie op het scherm voorleest. Het is een handige tool, maar het gebruik ervan kan toch problematisch zijn wanneer websites of apps niet gebouwd zijn met aandacht voor een aantal specifieke toegankelijkheidsrichtlijnen. Facebook gebruik ik heel erg veel, omdat het op dit moment nog toegankelijk is. Ik zeg nog toegankelijk, want we hebben onlangs een update gehad van Facebook, waardoor er bepaalde posts niet meer zichtbaar waren voor ons. Mensen die gebruiken soms een andere kleur achtergrond en die werd niet meer voorgelezen als tekst, maar als een soort van foto. En dan begint hij van alles te brabbelen van afbeelding en dergelijke en daar kunnen wij helemaal niks mee natuurlijk. Dat probleem hebben we nu op dit moment nog altijd met Messenger, maar Facebook heeft aangekondigd dat bij de volgende update daar weer wel rekening mee wordt gehouden. Sammy Lee is geboren met achromatopsie, een vorm van volledige kleurenblindheid. Dus dat wilde eigenlijk zeggen dat ik zeer gevoelig ben aan licht. En dat is eigenlijk de reden waarom ik nu een zonnebril draag. Omdat ik geen licht kan verdragen. En daar komt nog eens bij dat ik maar eigenlijk 1/10 zie. In tegenstelling tot wat de meeste mensen denken, ziet een achromaat de wereld maar in één kleur. Kleurverschillen ervaren zij als een verschil in tint. Welke kleur Sammy Lee dan precies ziet, is onmogelijk te zeggen, omdat hij geen enkel referentiekader heeft. Alhoewel Sammy Lee ook ernstig visueel beperkt is, gebruikt hij toch hele andere hulpmiddelen dan Ellen. Dus ik gebruik een iMac, ik gebruik ook een iPad 7, dus ter grootte van een A4-formaat. Maar het gemakkelijke is, en het voordeel is van die iPads, of van Apple, dat je eigenlijk via touch
dat je het beeld kunt vergroten. Dat je dat niet meer met knoppen moet doen, zoals bij Windows. Dus dat is wel gemakkelijk. Dus ik vergroot wel. Met 3 vingers, dubbel klikken, klik, klik, dan vergroot je scherm. Dan kan ik ook beter dingen lezen. Maar natuurlijk, dan heb je geen overzicht van, en dat is dan wel moeilijk. Wat voor goedzienden een fluitje van een cent lijkt, kan voor Sammy Lee een hele klus zijn. Zeker als de sites die hij raadpleegt niet toegankelijk genoeg zijn. Zo vormt het vinden van de vertrekuren van treinen op de website van de NMBS voor hem een groot probleem. Wat ik soms doe, is met mijn 2 vingers, dan inzoomen. En dan ben ik aan het kijken, dienstregeling. Dan zie ik hier van, dan tik ik dat in. Bijvoorbeeld van. En dan, ja, het is heel moeilijk. Gent. Sint-Pieters of zo, dus dan kijk ik nog een keer. Kijk, ik vind dat er eigenlijk al zou moeten staan, Gent. En dan zouden ze al een lijst moeten zetten van wat Gent. Maar kijk, ik wil maar aantonen dat ik er veel te veel mee moet opzoeken. Herman heeft als kind een ongeluk gehad en is dus al vroeg slechtziend geworden. Hij heeft last van een lage oogdruk. Na heel wat operaties te hebben ondergaan, ziet hij momenteel niets meer. Ik ben aan de computer toch wel op een dag gemiddeld, dat varieert van 3 tot 6, misschien soms meer uren, soms ook minder, soms een dag niet natuurlijk. Maar ik steek daar toch veel tijd in. Waarom? Niet omdat ik zo graag aan die computer zit, maar dat is de bron van alle informatie. Als ik iets wil raadplegen, dan heb ik de computer nodig. Als ziende persoon pak je de krant, pak je een tijdschrift, lees je iets, ik weet niet waar, ook op het internet of op je smartphone. Maar alles wat je als informatie binnenkrijgt, dat gebeurt via verschillende bronnen. Nu, wij hebben maar één bron of 2 bronnen, dat is de computer en de smartphone, omdat die bieden een hele hoop informatie waar je naartoe kunt om het te kunnen lezen. Hè. Fora bezoeken en via e-mail corresponderen met vrienden zijn Hermans voornaamste bezigheden op het internet. Ook voor hem is het vaak een onaangename en tijdrovende ervaring. Ik merk ook op de forums dat er regelmatig vragen gesteld worden over hoe los ik dit of hoe los ik dat op. En dat gaat dan heel dikwijls over sites om iets aan te kopen via het internet. Dat is iets wat ik zelf minder doe. Ik koop wel af en toe iets via het internet, maar ik ga het meestal zelf niet invullen, dus van begin tot einde. Ik laat dat dan door een van de kinderen doen of zo, of mijn echtgenote. Dat is het voordeel dat ik hier nog heb, dat ik dat door hun kan laten doen. En ik merk wel dat er heel wat mensen over klagen, blinden die dan zelfstandig of alleenwonenden, het toch proberen zelf allemaal te klaren. Dat werkt daar toch niet altijd even handig. Ik kan u niet direct zeggen over welke sites dat gaat, want er zijn zoveel sites wat internetwinkelen betreft. Hè. Maar dat zijn toch sites die niet altijd in perfectie uitblinken. Dat hoor je heel dikwijls. Waar ik moeite mee heb, het is te zeggen, wat niet goed werkt, dat zijn 2 zaken die nogal belangrijk zijn, vind ik. Dat zijn het e-mailen op het internet zelfs. Dus stel dat je je mails wilt raadplegen via de website, dan werkt dat gewoonweg niet bij Skynet. Je kunt wel een aantal zaken, je kunt dat scherm wel uitlezen, maar je kunt er niet mee werken, omdat als je echt nergens meer aan de knoppen geraakt, is er nog altijd 1 manier om het uit te lezen, door het scherm te laten scannen. En dan kun je alles lezen wat erop staat, maar ja, dan zit je in een scanmodus en dan kun je niks doen. Maar dat zijn dus sites die dus echt slecht functioneren. Maar het is wel zo, als ik sites tegenkom die echt slecht functioneren, dan zoek ik naar een alternatief.
waar het wel kan en dan laat ik die links liggen, min of meer. Wetgevingen in verband met de webtoegankelijkheid zijn er wel, maar zijn over het algemeen nog redelijk laks. AnySurfer, een initiatief van Blindenzorg Licht en Liefde, wil hier verandering in brengen. Hallo, ik ben Bart. Ik ben 38 jaar. Ik werk bij AnySurfer in Brussel. En wij proberen mensen te begeleiden om websites en apps digitaal toegankelijk te maken. Heel veel mensen weten nog niet of onvoldoende dat mensen met een handicap ook online gaan, ook smartphones hebben en ook heel gemotiveerd zijn om dat te doen. En omdat ze dat niet weten of daar niet bij stilstaan, dat ook mensen met een handicap hun digitale producten willen gebruiken, staat men er ook niet bij stil of men daar rekening moet mee houden. En wij verwijten niemand iets, maar we zouden wel graag hebben dat developers of grafische mensen of redacteurs, dat die toch iets meer bewust zijn dat mensen met een handicap ook hun website of hun app gebruiken. En we proberen hun te wijzen op wat ze zelf kunnen doen om de ervaring beter te maken voor mensen die de websites willen gebruiken. Ja, een website die volledig op alle punten oké scoort, die krijgt een AnySurfer label, zo'n klein certificaat eigenlijk. Hè. Dat zegt van een derde partij, namelijk AnySurfer, heeft gevalideerd, gecertificeerd dat deze website voldoet aan die normen, aan die standaarden voor toegankelijkheid. En achter dat label zit ook een statuspagina. Dus als een website het label draagt en het ook beslist om het ook te tonen, want het is op zich niet verplicht dat je dat certificaat op je site zet. Als je men dat op zijn site zet en je klikt op het label, kom je op een statuspagina waar staat van eventueel mensen, als men nog extra inspanningen gedaan heeft. Er staat ook dat het label tot wanneer het geldig is, want we reiken het eigenlijk uit voor 2 jaar. Sites die veranderen, dus om de 2 jaar ga je toch eens een nieuwe controle doen om te kijken wat er allemaal veranderd is en of men bij updates rekening is blijven houden met toegankelijkheid. Dus die statuspagina is wel een mooi instrument. Daar zou kunnen staan eventueel dat men ook opleiding heeft gevolgd, dat men eventueel meer heeft gedaan dan strikt noodzakelijk was geweest. Dus dat is een publieke pagina, zodat ook iedereen kan zien welke inspanningen dat die website gedaan heeft. Er is in België eigenlijk nooit een wettelijke verplichting geweest om websites toegankelijk te maken. Het was altijd een aanbeveling uiteraard en we hadden wel, iedereen was het er op zich wel over eens dat iedereen moest kunnen meedoen, gelijke kansen, inclusie, allemaal mooie woorden. En niemand was daar echt tegen, maar het gebeurde toch ook niet. En ik ben op zich geen grote voorstander van allerlei wetten en dingen verplichten, want dat is niet altijd de beste motivatie. Ik heb mijn website toegankelijk gemaakt omdat het moest en ik ga alleen maar doen wat dat ik moet doen om aan de wet te voldoen. Dus ik denk niet dat dat de beste motivator is, maar als er geen wet is, dan zien we dat er te weinig gebeurt. We zijn al 17 jaar bezig met AnySurfer. We zijn nog altijd maar aan amper 25% die iets of wat voldoet aan toegankelijkheid. Dus er is toch wel duidelijk een boost nodig. En die is er gekomen uit Europa. De Europese Commissie heeft een richtlijn uitgevaardigd. En een richtlijn betekent dat elke lidstaat van de Europese Unie zijn nationale wetgeving moet aanpassen volgens die richtlijn. Dus dat betekent, België had nog helemaal geen wetgeving over toegankelijkheid. Veel andere landen hadden al wel iets, maar wij hadden niks. Dus wij moeten nu een nieuwe wet maken die overheidswebsites weliswaar, het gaat nog niet over de website van de Carrefour en van de tandarts op de hoek. Overheidswebsites zullen in eerste instantie de nieuwe websites en later ook de bestaande websites zullen moeten voldoen aan die internationale standaard die wij AnySurfer noemen, maar die eigenlijk gebaseerd is op die wereldwijde standaard. En een eerste deadline is september volgend jaar. Alles wat gepubliceerd wordt vanaf september dit jaar zal een jaar later moeten toegankelijk zijn. Als je dat omdraait, dan wil dat eigenlijk zeggen alles wat we vanaf nu publiceren
kan je maar beter toegankelijk hebben, want binnen een jaar moet het toegankelijk zijn. Je wilt niet alles herdoen wat je het laatste jaar hebt gedaan. Dus eigenlijk is de boodschap, alles wat dat we nu publiceren en wat binnen een jaar nog online zal staan, moet aan die normen gaan voldoen. I am the blank page before you. I am the fine idea you crave. I live and breathe under the moon. And when you cross the bridge, I'll come find you. Stay awake with me. You know I can't just let you be. Stay awake with me. Take your hand and come and find me. I don't have a skin